Stichting De Frieske Molen bestaat 50 jaar en met het project Molens in het Ljocht wordt het jubileum vierd. In de aanronde jaren had de stichting zo'n 42 moeders oernaam van de provincie en daarmee hebben ze een belangrijke verantwoordelijkheid. Die zorgt voor het onderhoud en dat kost een hele groot geld. En de overheid die had de laatste jaren er wel wat op bezuinigen, dus het is vaak een kunst om dat al hier goed rond te krijgen. Diverse fondsen aanboren en ze kunnen geld krijgen voor onderhoud, maar soms ook voor restauraties. Rust roest, zou het spreekwoord, en dat geldt vooral voor een moeder. Een moeder die stilstaat, die gaat volle hudder achteruit als een moeder die draait. Moeder de Phoenix in Marm is één van de moenen die het verjachten is. Deze moeder, die het in Jochentje Santje bouwd is, als vervanger van de moeder uit 1844, die tot blikseminslag aanbaand is, hier destijds een belangrijke functie. Het is een poldermoene, dat betekent dat er het water omheen meldt, omdat een polder die luidt leger als een zeespiegel. En het afstromen van het water gaat net automatisch, dat moet eerst omheen gebracht worden. En dat docht deze moene, of tenminste dat die er vroeger, want hij had zijn werk net echt meer een functie. Hij kan hem wel mjellen, maar het water stroomt lieken het weer om. Voor de molenaars is de moene no vooral hobby. Maar de moene zorgt er natuurlijk ook voor dat het water in beweging komt. Daarnaast had deze moene een orenbelangrijke functie. Het is het opleiden van leerlingen. Wij hebben een aantal leerlingen die de opleiding volgen van vrijwillig monder. Dat is een opleiding van oorlier ongeveer, tenminste minimaal, een prototype ongeveer 2 jaar. En dan voor de afsluiting van het examen dat ze vertrouwd zijn met moenen. De vrijwilligers die laten de moenen draaien, dat is het belangrijkste, dat vinden wij het mooiste. Maar daarnaast doen we ook hele lietse onderhoudswerkzaamheden en we signaleren ook dingen van er is een bepaald onderdeel van de moenen wat net zo goed meer is. Dat moet eens een keer naar jongen worden, dat moet vervangen worden, dat moet wat aan gebeuren. En dat jou weer terug een eigenaar. Bij de molens in het licht wordt het jubileum van de stichting dags een beetje vierd. Al winnen ze eerst wel wat oors van plan. Nou, ze winnen in ieder geval van doel om wat evenementen te houden met monden door de provincie heen. En ze zullen in ieder geval ervoor zorgen dat de monden een jaar lang in de provincie goed in de schijnwerper staan. En daarom hebben wij ze nou het koffie tussen Christen en in de schijnwerper. De moenen in de regio worden in elk geval ont en nij verjachten. Afhankelijk van het waar kan het samen wezen dat ze de komende dagen ook nog in het jacht staan. Het loekt namelijk wel de aandacht van een soort meesken. Hier rijden jongens ik nou wel eens wat auto's langs die op een struim binnen om bij verschillende monden langs te gaan die in het jacht staan. Ja.